Welkom bij Lekker Eten maar Reitsen uit jouw koelkast. Ja, een nieuw programma, want ik ben op onderzoek uit. Hoe zoen is Friesland nou eigenlijk? Wat eten we hier in Friesland? Bewegen we wel genoeg? Eten we wel genoeg groenten? Ach, dat zijn zoveel dingen. Ik bel je gewoon bij jou thuis aan en dan zorg ik in jouw koelkast. En dan maak ik alle keer lekkere dingen voor jou. En dan eten we dat er op. Dus op reis voor deze prachtige provincie. Ja, ik ben hier in Sint-Anna, in de beeld. En dat prachtige beeld met die hele mooie viergezichten, waar een heel soort rennen kennen. Maar volgens onderzoek doen ze dat net. Ze rennen net. Dus ik ben benieuwd hoe ze het nou met eten zitten. Eten ze wel wat zoen? We zorgen in de koelkasten van de mensen in Sint-Anna. Nou, zat de Schenk krijgt zelfs wel een soort beweging uit. Rennen terug Sint-Anne. Volk! Nee, ik doe niks. Ja, maar bij de kerken is toch alleen nog maar bollen en wien krijgen, jong. Hij doet het. Hoi. Hoi. Ik ben Reitz. Corona. Corona. Ja. Hoi. Hoi. Ik wil je wat vragen. Maar ik moet wat voor die eten zien en voor die hele lekkere liedje die daar zit. Nou, vooruit. Nou, maar we eens even zien. Wie hebben we hier? Doei. Cutie staat erop. Ja, dat is het toch ook? Ja, maar ja, ze is cutie natuurlijk. Wat een skateje. Ik ga eigenlijk helemaal niks bij me. Hij is toch wat. Nou, ik heb niet zoveel in huis. Hij is net zo vol in huis. Nee. Maar mag ik even in die koelkast zien? Ja hoor. Dat is in ieder geval banaan, actually. Ja. Oh, hier is het net toch. Hier is het net toch. Ik denk van, hij neemt van alles maar. Ja, maar ik ook blinder. Juist. Oké. Dan ben je wel van het fruit. Ja, zeker. Vruchten, yoghurt. Bist een beetje een keukenprinses of net? Nee. Nee, echt net? Nee. Oh ja. Aha. Dan hoop ik dat het de site binnen. Binnen de 12. Corona maak ik even in voor je kastje. Heeft die ik? Ja. Welke is dat? Deze? Heeft ik olie? Nee. Geen olie? Nee. Olijfolie of zo? Nee. Waar bakst dan niet? En vloeibare bakboter. Ja. Heb ik siepels? Nee. Geen siepels. Nee. Hier heb Ja, potjes. Ja, wat? Ik heb hier potjes green, sperziebien Ja. en boerenkool. Ja. Wist wel dat er het qua vitamine geen verschil maakt. Als het nou uit een blikje helst of vastgekokerd. Heel veel mensen denken van, nou ja, ik maak het maar vast, want dan barst het van de vitamine. Dat is ik zo. Maar in een potje zit een lieke volle vitamine. Als het lekkerder is, dat weet ik niet. Maar qua vitamine maakt het niks uit, dus die liedste willen we grut maar. Banaan is vitamine C, hè? Ja, maar de C van Soen zeker. Potverdikke. Wat hel ik nu nou zelfs weer op een hals. Fruitvla. Heb ik een groente toe? Nee. Nee. Dus dat, Nou, kom op, Reitse. Verzin een list. Heb ik net. Heeft ik goede buren? Ja, zeker. Ja, goede buren. Ja. Ik wil graag wat olie van die linien. Heeft wel olie? Olijfolie, slaolie. Ja, nou ja, Wat wil je? Wij hebben een stukje suikerballen en die ging als een soort wentelteefje door maar in eik en melk. Dat is lekker krokant. Heb je wat wentelteefjes maken? Nee. Oké, nou prima, dan kan je een soort opstekken. Ik denk dat ik een beetje om Soens... Houden we nu met haar wel rekening mee?
Meer dan vroeger? Ja. Nou is de liedje heeft dan things meer onder. Ja. Oké. Hoe heet die man? Janilka. Jan Hielke had van Pilske. Ja. Oké, dus dan nemen we er even mazzel mee dat er bier in huis weer. Ik ben eventjes, het is een koksgevoel, hè? Een beetje op, ik ben net zo van de recepten. Maar, Op gevoel? ja, gevoel, een koksgevoel. Koks die toch altijd een beetje door een losse pols, hè? Dan bakken we die banaantjes barstens vol vitamine C. Een bom, hè, dat banaan. Nou, die bakken we dan eventjes. Net de heatmais, want er wordt dan hier de vitamines ik fut. Maar ja, oké. En die frituren we even lichtjes. En dan... Frituren? Ja, maar Ruitse, dat is toch helemaal net zoen? net zoen, ik bedoel, het is olie, het is sowieso vloeibare olie, dus dat is goede vetten, hè, dat wist wel, hè? Ja. Olie is goede vetten, dus olijfolie, van de buurvrouw, top. Maar dan moest het, frituur is net zoen, maar dan moest het gewoon even op keukenpapier even uitlekken letten, hè, dat is wel belangrijk. Nou, en dan maak ik een sausje van banaan, maar een beetje chocola. Ben benieuwd. Ja? Ja. En terwijl wij hier de keuken helemaal onveilig maken, maar u is er iets eerst mee, want ik niet haast naar bed, kunnen wij ondertussen even zien naar onze Golden Girl. Want dat is Marit Bouwmeester en die heeft een hele leuke quiz. Ja, een hele leuke quiz. In een zo'n dieet is fruit natuurlijk belangrijk. Dit is maar iets mandarijntje, maar hoeveel fruit has nou eigenlijk nodig op een dag? Is dat A, 50 gram, B, 200 gram of is dat C, 400 gram? Mail die antwoord naar frieslandzoen@omroepfriesland.nl en maak je kans op dit heerlijke boek van Ruitse. Nou, goed lukt of net? Absoluut. Ziet er in ieder geval goed uit. Zeker weten. Mooie wenteltekens. Nou, Jan Hielke thuis. Ja. Je brengt de lieds even naar bed. Ja. Rust. Ja. Ja, Ja, dat het wel. wordt volume, of nee? Nou, dat heeft ze zeker. Ja. Op wie liekt het ze? Op ons allebei wel. Ja, hè? Ja. Wat het ze vandaag? Het lieve. Nee hoor. Oh, nou, dat kan ik beamen. Zullen hier van die fruitvlaai, maar bananensmaak. Dat betekent net dat de banaan in zit, hè? Nee. Maar ik ben wel blij dat het mooi banaan op een schaal is. Want ja, nogmaals, banaan, ingrutte vitamine C-bom. Voor die liedse zeker goed. En daar zou er zelf ook al van de lessen meer op, of nee? Ja. Ja, nu zei er is wel. En dat ook voor hen net? Nee. Nee? Hadden we ook nooit fruit in huis. Nee, hè? Nee. Ik zie hier een lijst met wat je hem eet, hè. En er staat op sneuren, pataat. Dat hebben we afgelopen zaterdag gehad. Oh, ja. dat is weer al ronde sneuren. Ja, maar Hij heeft nog een altijd nieuw een- lijstje. Je hebt altijd even één patat daar. Ja. Ja, dat Oké. is mijn man van huis uit gewend. Oké. De Sky van 5 is er wat van je. Jazeker. Maar dit is wel nog belangrijker niet, hè? Ja. En de Sky van 5 die site, dat is 250 gram groenten per dag eten mast. P. Dat helpt net maar dat potje boerenkool. Nee, klopt. Dus dan moet er nog een potje erin. Ja, maar er stonden 2 potjes boerenkool. Oh, ik meen dat er iemand bien weer. Nee. Oh, is dit het waar? Ja. Oh, dan komen er het water in. Oh, dat ben ik wel een heel uit. Hey, nou, oké, maar en bewegen, hè? Ja. En bewegen, nou, doen ze het. Ja? En links, 2, 3 en rechts, 2, 3. Draai maar rond, 2, 3. Nou, daar zitten we. Ja. Ik giet net tocht. Doe wel? Nee, absoluut niet. Nee. Het vies ervan, ze op het eerste gezicht. Zonder dat ze het preun heeft. Het ziet er goed uit. Absoluut. Hoe liep het dat, Jan Hielke? Heerlijk goed. Ja. Ah. Misschien als je dat dorst? Oh, dat is een groot verschil, want ik heb toch wat harder dood. Valt je hopelijk net al, toch? Nee, zeker niet. Echt net, hè? Nee. Ik heb trouwens nog een leuke verrassing voor je. Ik vul die hele koelkast. Maar alle lekkere, zoene dingen. Ik heb verse kruiden, basilicum, jerpeltjes,
Friese droege worst, Chinese kool, wortels. Fijn dat ik binnenkomen mocht. Tuurlijk. Moet op haar passen, hè, op haar, hè? Helemaal goed. Absoluut. Doei! Hey, en je door de oude eens even. Komt goed. Ja. Dank je, hoi! Nou, dat wie echt poer gezellig bij Jasmine, Carola en bij Jan Hielke. En ik krijg misschien even dat zoene stikje hier bracht. Wat doe je? Bananen, hè? Vitamine C. En wil jou het recept nou even zien hoe je dit maatje maakt? Stuur dan even op deze site, daar staat alles op. En dan had ik gewoon bel je, hier op de wang. Ja, maar dan nog even iets. Uit alle winnaars van de quiz is er één waarbij ik dus in de koelkast ga. Leuk toch?